Steeds bosbeheer maakt het een bot zwargen over de boekenbeem. De groeien zwammen op de wortels en de stam is zijn stevigheid kwijt. De beem zit min in het blad en daardoor komen er heel iets minder voedingsstoffen bij de wortels. Die had een hele tinnen schors, dat kun je ook wel vielen. Dat is eigenlijk maar heel tin, dat is eigenlijk maar een paar millimeter dik. Als er maar een zak mee in kerst, ja, dan zit het eigenlijk zo direct op het cambium. Dus daar gaat het water naar de bladen toe. En daarachter zitten de zoekers die naar de wortels gaan. Ja. Nou ja, je kan wel neigen dat die zinnen daarop zit de baan, ja, dan wordt het ontast. En dan verdampt het eigenlijk. En dan droogt zo'n beem eigenlijk volledig op en dan gaat het neer. De uittakeling is dit hier nog slimmer worden. Boeken ben gevoelig voor droogte. En hier zit je rek op een droog plak. En we hadden een vrij droge zomer gewoon met een proteïne. Dus ja, dat had we waarschijnlijk wel wat invloed hebben. En hij ligt het ook hol, er zit een gat in. Ja, het hout bij een beem, het binnenste hout, het kernhout, dat is eigenlijk altijd een D. Dus daar komt eigenlijk geen sapstroom doorheen. Maar dat is bij deze beem zo bot ontast dat het echt vermolmd is. Dus het is compleet verrot. Die beem is van binnen helemaal hol en daardoor is het zijn stevigheid ook kwijt. Stania staat is in de 16e eeuw bouwd. Zo oud is de beem net. De beem is waarschijnlijk wel nog in de tijd van de Franse adel online. En dat is in ieder geval om de bij 1700. De vrouw van de verder weer Marie-Louise, die hier een tuinarchitect die knoop. En die maken hele mooie tuin. En die had toen als allereerste jaar een park online. De zwierste toeken binnen van de wissigheid met kabels vastzetten. Als er reageert willen ze de beeldbepalende beem steen laten, maar dan zonder toeken.